teleurgesteld? Ja. Dus je had nog wel even door willen gaan? Ik zat er goed in en ik had nog wel even door willen gaan, ja. Maar ben je nou niet bang dat als het de volgende keer aan de orde komt dat de koopschool al verkocht is? Nou, dat denk ik wel. En ik denk dat dan een debat gaat plaatsvinden dat er dat het geen goed besluit is genomen dat de koopschool verkocht is. Want ik denk dat ik dingen heb gezien in de documenten binnen de, zeg maar op de website, waarvan ik denk van, hé, hier klopt iets niet. En dat wil ik heel graag bespreken met de raad. Of ik vraag aan de burgemeester of hij de raad eerder bij inroept. Dat kan ook. Dat mag met een interpellatiedebat. Kan, als het urgent is, kan de burgemeester de raad eerder bijeenroepen. Dus ik denk dat ik nog even met de burgemeester in gesprek ga om te laten zien wat ik ontdekt heb en waarom ik denk dat het belangrijk is dat het met spoed plaatsvindt. Ik heb tot 2013 ben ik terug gaan lezen. Dus ik heb allemaal dingen gezien. Binnen dat vastgoed, dat ik denk van, het klopt niet. En ik vind dat je dat verplicht bent aan de stad om, als je beleid voert, dat beleid ook klopt. En dat dat binnen de kaders uitgevoerd wordt en dat het college zich houdt aan de afspraak die dat met zichzelf maakt, maar ook met de raad maakt. Dus als die afspraak niet nagekomen wordt, dan moet het college ter verantwoording worden geroepen. En dat heb ik willen bereiken vanavond. Maar ja, dat is me op dit moment dus niet gegund. En gaat de verkoop waarschijnlijk nu gewoon door. Terwijl, ja, en dan raakt het college alleen nog maar meer in de problemen. Ja, en dan komt er mogelijk een schadeclaim. Ja, nou, dat zou kunnen. Want ik denk toch echt dat het toch wel urgent was. Ik denk dat ik zometeen nog even met de burgemeester ga overleggen of de raad misschien toch eerder bijeen kan komen dan volgens mij. Ik weet niet welke datum er nu gepland staat, maar dat zou dan 3 maart of zo staat die nu gepland. Ja. En dat vind ik eigenlijk te laat.